Nee, ik draai zo. Nooit de vingers om. Nooit de vingers erom. Niet de vingers om. We moeten eerst even grip hebben. Het is een zwiere man niet te mooi van de meesken van biljartclub Boetenpost. 3 biljarttafels van honderden kilo's moeten naar het nieuwe clubgebouw. Want de tijd in Herbranda die houdt na 30 jaar op. Ja, we moesten eruit. Maar dit werd verkocht. Woonzorg Nederland wilden van het gebouw af. Omdat dat is gewoon hartstikke duur met name de energie. En nu, wij zijn de laatste die eruit gaan. En dat betekent dat een soort herinnerings achterblijven. Vervelend is de verhuizing likwijls net. De biljartclub had op Sportpark De Zwadde een volslijn nieuw gebouw realiseren. En we hebben de hele loods van binnen met isolatiemateriaal, weerplaten, dicht getimmerd zeg maar, geïsoleerd. En daar hebben we dus alles weer opgebouwd, met gipsplaten en alles behangen, een nieuw plafond erin enzovoorts. Dus gewoon een hele nieuwe zaal ontstaan. Met een dwarsem gebouw en 4 biljarttafels hoopt de club op heel wat nieuwe leden. Nou, tenminste 30. We hopen op 100 leden uiteindelijk. Ja. Dat kind deze nieuwe locatie wil behappen, 100 leden. Zeker. Ja. Met 4 biljarts moet je dat kunnen doen. Ja. De biljarttafels die worden vakkundig in elkaar zet. Het is de bedoeling dat de leden over een paar weken echt los kunnen in het nieuwe gebouw.